Fawaka, mi na Mareofa. En dit is Spangtori. Plagen en kwellen is niks vreemds binnen de Surinaamse gemeenschap, maar het is natuurlijk nooit kwaadwillend. We kennen het als het woord dregi, plagen of iemand kwellen. En daarvoor kan je dus ook zeggen dregi wasma, om iemand te kwellen of te plagen. Zullen we een voorbeeld doen? Ap bigi brada be lop dregi epchi sisa. De oudere broer hield ervan om zijn kleine zusje te plagen. Sla deze video op, zodat je er altijd mee kan oefenen. En bezoek de Spangtori website om meer en beter Sranang-tongen te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori. En tamboom!